Hier nakken van de middag aardig wat zinnen, maar die zinnen hier duurt het toch een beetje dreig. Er weer meer bewolking, dus ik wat minder hege temperaturen. Maar het duurt nog altijd maaitijd. En het maaitijd zwaar harde weektak een week nog. Wel, jong en vannacht de temperatuur om bij de 3 of de 4 graden heen. Ja, flink helder waar, opklaringsbewolking, maar ik kom eens op mist of groenmist of mistbanken. Dus daar moeten we dan niet weer rekening mee houden in het verkeer. En de wind is er als net zwak of matig, krijgt 103 en die komt uit noord tot noordoosten. Morgen is het net vol oost. Nou ja, we gaan morgen wel meer zinnen. Er is een beetje bewolking, maar de zinnen had 4 bij de oerhoorn en het is al hier helderder. Minder skier in de lucht. En de temperaturen zijn 10 en 12 graden in de kustgebieden. Maar verderop in de provincie, in het oosten en zuidoosten, kan het altijd nog zo'n 15 graden worden. En de wind uit het noorden en het noordoosten waait. En die is zwak of matig, meest krijgt 2 en 3. En omdat er net volle wind is, voelt het ik al hier wat warmer aan. We zetten op naar het fruitjoch. Manje, deze wijze. 3 dagen op een richtje maar zinnen en nog eens een keer zinnen. Ja, misschien soms even een beetje bewolking. Maar ik ga toch meest zinnen waar aan doen. En de temperaturen die ben ik prima. Nog altijd passend bij de maaitijd. 14 of 15 graden. En daarmee is het zo'n 4 of 4 graden te warm voor deze tijd van het jaar. Ik voor de komende weken. En de wind zie ik het letter wat meer het noorden en het noordwesten op. Nou ja, we met de manje, maar weer even in het waarsje.